Zodra het over asielzoekers gaat, wordt het bij veel mensen mistig in hun hoofd. Maar wij kiezen voor dialoog, omdat dat ons onderscheidt van agressieve primaten. Praat ik over immigratie, dan zeggen mensen dat ik mijn mond moet houden. Ook word ik al jaren uitgescholden, bedreigd en vervolgd. Geert Wilders heeft al 11 jaar lang beveiliging nodig vanwege zijn mening. En zelfs de voorstanders van de massa-immigratie krijgen nu te maken met geweld en brandstichting. Hoe heeft het zover kunnen komen? Vorige week heb ik het gehad over overbevolking door massa-immigratie en discussietechnieken om daar gewoon mee door te gaan. Wat veel mensen niet beseffen is dat veel allochtonen die hier zijn helemaal geen oorlogsslachtoffers zijn. In landen als Marokko en Turkije is geen oorlog. In het Midden-Oosten is plaats genoeg waar deze mensen veilig kunnen worden opgevangen. Zie verder video 38 over de redenen waarom dit soort profiteurs weg moeten. Heel veel mensen zeggen, nou en, dan zijn het gelukzoekers. Wat maakt dat nou uit? Nou, dat maakt heel veel uit. Economische profiteurs ontwrichten de maatschappij. Overbevolking, criminaliteit, verdeeldheid, ruzie, cultuurvernietiging en schulden. Stuk voor stuk extreme problemen die we niet hoeven te accepteren. Het standpunt van realisten dat we eerst de profiteurs en criminelen moeten wegsturen voordat we weer vluchtelingen gaan opvangen is daarom vrij redelijk. Het standpunt van de socialisten dat we door moeten gaan met de overbevolking met alle gevolgen van dien is heel erg dom. Er moet een oplossing komen voor de problemen. Allereerst probeer je natuurlijk een fatsoenlijke discussie te voeren over de problemen met de massa-immigratie. Maar de voorstanders van de zieligheidsindustrie zullen proberen om deze discussies te saboteren. Zie daarvoor de video's 55 en 65. Ook proberen ze je te intimideren en te bedreigen, om ervoor te zorgen dat er helemaal niet over gepraat kan worden. Je kan ook gaan demonstreren op straat om je standpunt kenbaar te maken. Je verzamelt een aantal gelijkgestemden en je gaat op straat flink wat lawaai maken in de hoop dat je gehoord wordt. Maar de tegenstanders die zorgen ervoor dat je daardoor in de problemen komt. Ze gaan foto's maken op de locatie en ze publiceren die foto's met naam en toenaam op het internet. Daarbij publiceren ze smaadschriften zodat je problemen krijgt op je werk, in je relatie of in je gezin. Ze maken je uit voor nazi's en zorgen ervoor dat je maatschappelijk gediskwalificeerd wordt. Daardoor zullen de meeste fatsoenlijke mensen te bang zijn om openbaar in een demonstratie mee te lopen. Tegen besluiten kan je bezwaar maken, maar het wettelijke systeem zit natuurlijk zo in elkaar dat je helemaal niks te zeggen hebt. Je kan naar inspraakavonden gaan, maar het enige wat je bereikt is dat er een aantal van die politiek correcte idioten gaan lopen goed praten wat jij juist verkeerd vindt. Ze zijn niet voor reden vatbaar en willen niet luisteren en uiteindelijk verlaat je de zaal met het gevoel dat er gewoon gebeurt wat er niet moet gebeuren. Daar kan je niks tegen doen en dat geeft een machteloos gevoel. Misschien kom je op het idee om dan maar de wet te gaan veranderen via de legale weg, dus je wilt de politiek in. Maar gezien je voorgangers is dat, als je tegenstander bent van de massa-immigratie, misschien niet zo'n goed idee. Kijk naar wat er is gebeurd met Jan Maat, Pim Fortuyn, Theo van Gogh en ook Geert Wilders, die voor de rest van zijn leven beveiligd moet worden. Dat gun je je ergste vijand nog niet. Dan probeer je je mening maar duidelijk te maken op een blog of videokanaal op YouTube. Maar je zal merken dat je daardoor uitgescholden, bedreigd en misschien zelfs strafrechtelijk vervolgd wordt. Ook dat is voor heel veel mensen geen realistische oplossing meer. Mensen die hun land kapot zien gaan, staan met de rug tegen de muur. Via de legale weg mogen ze hun standpunt niet kenbaar maken. Dan worden ze slachtoffer van geweld. Uiteindelijk zullen zij zichzelf gaan verdedigen met geweld. Daar kan je niks tegen doen. Hetzelfde probleem had het verzet 75 jaar geleden. Op een gegeven moment moet je tegen de NSB optreden, omdat praten simpelweg niet meer helpt. Ik maak me niet druk om al die zielige anonieme haters op internet die liever niet willen dat ik over immigratie praat. Ik maak me zorgen over de verharding van de maatschappij. Als je al tientallen jaren tegenstanders van de massa-immigratie loopt te bedreigen, dan krijg je op een gegeven moment geweld terug. Dat is natuurlijk niet goed te praten, maar wel heel erg begrijpelijk. Niemand laat zijn land zomaar naar de sodomieten gaan.